Oh, was dat niet helemaal de bedoeling? Dat is, je ziet niet vaak op het terras. Nee. Er is ook een meneer en die loopt heel veel met de papegaai rond. Hier door de straat. Met grijze rotstraat. Sorry? Grijze. Ja, volgens mij wel. Dat is ook leuk. Ja, dat is zabber. Staat dus lekker. Oh.